We gaan naar de muziek in dit programma. En de muziek komt vandaag uit geleen van Mishmash. Ronald, om met dicht te beginnen. Het is dit jaar niet gelukt, LVK-finale. Terwijl dat, ik wil niet zeggen het begoed een gewoonte te weren, maar is dat dan een teleurstelling als ze met 2 liedjes meeduizen en de helft finale niet? Dat is voor heel even een teleurstelling. Maar daardoor is het seizoen niet minder om. Hoor. Want we hebben nog steeds veel plezier. En met de optreden is dat gewoon fantastisch om die liedjes toch te zingen. En jullie herkennen het ook. Er zijn de clips op YouTube te vinden. Ze kunnen op onze site kunnen ze de liedjes horen. Verstaan op cd's. Ja. Dus wat dat betreft, we zijn vandaag hier om ze ten te brengen. Laten we dat vooral niet vergeten. Want als we bedenken dat 2 totaal verschillende liedjes zien uitgebracht. Er is ook een remix gemaakt van een liedje wat heel veel mensen kennen. De Hubs en de Kop wie in de Kloon. Ja. Dat is een remix geworden. En de remix is niet gemaakt door de mensen, Richie. Nee, we hebben door contact met DJ Kikke gehad. En vonden het ook een hele eer om met ons de remix te maken. En het is, ik vind het heel erg leuk. We hebben nu eigenlijk een mishmash aan verschillende muziekstijlen in ons repertoire. En het is gewoon, ik vind hem heel leuk geworden. Ja. Echt van alles wat hebben. Heb je dat misschien nog niet in de gaten, mensen toes. Maar Mishmash heeft wat mutaties ondergaan zo de afgelopen jaren. Wat mij betreft is de leukste aanvulling is de komst van Gwen. Gwen, dat is natuurlijk qua geluid ook een totale verandering binnen Mishmash. Maar zien ook nou dingen totaal anders geworden. Ik kan me voorstellen dat die 2 jongens het niet meer over bepaalde dingen kunnen hebben in de auto. Optredens toe. Kinderen ook. Er is niks van. Nee, er loopt ook niet zomaar gescheiden in de wagen hè, als er een dame bij is. Wat is het belangrijkste nou dat er veranderd is, Gwen? Nou, het belangrijkste is gewoon eigenlijk dat er is waar het nu met mot wel mishmash blijven. Ja. En toch heb ik het gevoel van, dit is wel een vrolijke stem bij, maar als ze van de lui horen van, het klinkt even leuk en even goed, dan vind ik eigenlijk gewoon dat er eigenlijk niet veel veranderd is. Ja, en ik wel erbij ben gekomen dan eigenlijk. En bij de remix zingt Stig mee van de Kop wie in de Kloon. Gelukkig is het niet zo erg als bij K3, waar ze eigenlijk al die 434 liedjes opnieuw moeten inzingen. En nu Josje erbij zit, het zien maar een paar liedjes die het eventueel opnieuw op zoek moeten nemen. Ja, dat zijn er net een paar. En het is gewoon eigenlijk ook net de stukjes wat Kevin bijvoorbeeld heeft gezongen, die moeten weer veranderd worden. Die moeten bijvoorbeeld weer een minstem worden omgezet. En dat is voor hun ook soms zelfs lastig, want voor hun moet het ook weer omhoog of omlaag. Maar dat is allemaal goed gelukt. Dus, Oké, dames en heren, ze gaan voor ons zingen. En natuurlijk, Richie kent er weer helemaal voor Mishmash. Sinds 5 januari Gent staatsprins van Geleenmeer is. Dames en heren, een liedje wat is geïnt op het voormalige televisiemoment van het jaar. Gekend Jan-Peter Balken en natuurlijk allemaal nog. En het liedje dat het wat kikste lief. Mishmash! Hij wordt echt niet van gisteren. En met je stom verhaal, ze keek hem gans
dansen hier, springen.